Een van onze leden van de bond die kwam dus bij me en die zei van joh, ik heb die Elfstedentocht gelopen. Maar ja, dat is een hoop asfalt. Kunnen we daar niks mee? Jij kan paden maken. Wil jij dat eens bekijken? Nou, ik was gelijk wild enthousiast. Ik heb dus de voorzitter van de regio, meneer Broekman, daarvoor gevraagd. Want ja, daar hangt natuurlijk een prijskaartje aan. En dat kan ik ook niet betalen. Nou, die heeft dus een aantal overheden benaderd en die heeft het in gang gezet. En dat is gelukt. En dat is nou het resultaat van dat de provincie dus een hele grote bijdrage levert. Nou, we zijn nu bezig om een totaal wandelplan op te stellen. Dus daaruit blijkt wat nodig is om voor heel Friesland een routedekkend netwerk te krijgen. Daar zijn we mee bezig. Waar we nu bij staan is de Elfsteden wandelroute. Dat is maar een klein stukje van het totale wandelnetwerk. Maar natuurlijk wel een heel belangrijk stukje. De Elfsteden route, het icoon van Friesland, dat willen we nu ook voor wandelaars bereikbaar maken. De paden die hier in Friesland, waar ik mee bezig ben, die worden dus echt uit de historische Atlas Friesland opgeduikeld aan de paden, de oude kerkenpaden, boerenlandpaden, dat soort dingen. Die duik ik dus echt uit die historische Atlas op. Die paden die worden allemaal aan elkaar verbonden en het wordt één groot wandelroutenetwerk. En op het moment dat er ligt is het ook heel belangrijk dat we dat bekendmaken. Binnen Friesland, buiten Nederland. Om zoveel mogelijk mensen het pad ook echt te laten gebruiken. En dat is wat onze rol is in dit project. Je moet altijd kijken naar van wat moet je investeren en wat haal je daaruit terug. En zoals ik zei, met geringe investeringen denk ik dat we heel veel terug kunnen halen. Want wandelen is een sport die in de lift zit. Iedereen kan ook wandelen. Zelfs voor minder valide zijn er wandel- of rolstoelmogelijkheden. En de potentie die deze sport heeft is natuurlijk enorm. Want, het is heel laagdrempelig en je kunt op een hele mooie manier Friesland ervaren en genieten van alles wat we hier te bieden hebben. Want wandelen is één ding, maar mensen moeten ook kunnen rusten. Ze moeten onderweg ook veel dingen kunnen zien. We weten ook dat wandelaars een gedeelte van de dag lopen, met het andere gedeelte van de dag andere dingen willen doen. Een museum bezoeken. Ze moeten overnachten, ze moeten eten en drinken. Dus we gaan daar bij deze route ook heel veel aandacht aan besteden. Dat het niet alleen wandelen is, maar dat die ook aangekleed is met alles wat Friesland te bieden heeft. Het is wel zo dat je dus op elk gewenst punt op de route beginnen kan. Dus het is niet zo dat je in Leeuwarden moet beginnen. Nee, je kan ook in Sneek, je kan in Staveren, je kan in Stavoren en in Hinderloop en Workum. Je kan hem overal beginnen en daar gewoon oppakken. En je kan dus uiteraard door alle 11 steden komt een stadswandeling. Ja, Dokkum is natuurlijk in de echte Elfstedenroute van het schaatsen is Dokkum natuurlijk toch een heel belangrijke stad, omdat het de laatste echte stad is voor de finish, waar de echte dramatiek plaatsvindt. Dus we vonden het een mooi symbool om dat voor dit moment te gebruiken. Trek je schoenen aan en geniet van de omgeving? Ja, dat kan u altijd zeggen, want ik bedoel, maar de mensen moeten beweging blijven. En dan hoeven ze niet het hele pad te lopen, maar een klein stukje maar ook.